Flemish, Afrikaans. Flemish Dutch, often referred to as Flemish or Vlaams, is a variety of Dutch spoken in Flanders, the northern region of Belgium. It differs from the standard Dutch spoken in the Netherlands through pronunciation, vocabulary, and some grammatical nuances. Tussental, meaning in between language, is an informal, colloquial dialect that blends aspects of standard Dutch with local Flemish dialects, creating a widely understood spoken form used in casual settings, media, and social interactions. It serves as a bridge between the formal standard Dutch, used in writing and official communications, and the many regional dialects of Flemish. While Tussental lacks official status, it is a significant and dynamic part of everyday communication in Flanders. Afrikaans is a West Germanic language, primarily spoken in South Africa and Namibia, with roots in the Dutch spoken by settlers who arrived in the Cape of Good Hope during the 17th century. It developed from Dutch dialects, with influences from indigenous African languages, Malay, Portuguese, and other European languages, forming a simplified yet distinct version of Dutch. Afrikaans is known for its relatively straightforward grammar and vocabulary, making it easier to learn compared to its Dutch ancestor. It is one of South Africa's 11 official languages and serves as a symbol of both colonial history and modern-day identity for millions of speakers. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. Het winterkoninkje had vroeger zijn nest in de garage. Eén keer waren beide oudertjes weggevlogen. Ze wouden wat te eten halen voor hun jongen en hadden de kleintjes helemaal alleen gelaten. Die winterkoninkje heeft altijd zijn nest gehad in die garage. Eén keer heeft beide ouders uitgevlieg. Hulle wou iets gaan kry het vir hulle kleintjes om te eet en heeft die kleintjes helemaal alleen achtergelaat. Na een tijdje keert vader winterkoninkje terug naar huis. Wat is er hier gebeurd? Vraagt hij. Wie heeft jullie kwaad gedaan, kinderen? Jullie zijn allemaal doodsbang. Na een rukkie keer vader winterkoninkie terug huis toe. Wat het hier gebeur? Zei hij. Wie het jullie seer gemaakt, kinders? Jullie is allemaal doodbang. O, papa, zeggen ze. Er kwam zojuist een grote boeman voorbij. Hij zag er zo woest en afschuwelijk uit. Hij staarde ons nest in met zijn grote ogen. Dat maakt ons zo bang. O, papa, zei hulle, een of ander groot boeman het zo pas voorbij gekomen. Hij het zo kwaai en akelig gelijk. Hij het in ons nest ingestaar met zijn groot oe. Dit het ons zo bang gemaakt. Ik snap het, zegt vader Winterkoninkje. Waar is hij naartoe? Wel, zeggen ze, hij ging die richting uit. Ik zie, zei vader Winterkoninkje. Waarin het hij gegaan? Wel, zei hulle. Hij is daai kant toe gegaan. Wacht, zegt vader Winterkoninkje. Ik ga hem achterna. Maak jullie geen zorgen, kindertjes. Ik zal hem pakken. Daarop vliegt hij hem achterna. Als hij de bocht omkomt, is het de leeuw die daar rondloopt. Wacht, zei vader Winterkoninkje. Ik kan achter hem aangaan. Moet niet bekommer nie, kinders. Ik zal hem krijgen. Daarop vlug hij hem achterna. Toen hij om die hoek kom, is de die leeuw daar rondloopt. Maar het winterkoninkje is niet bang. Hij gaat op de rug van de leeuw zitten en begint hem uit te schelden. Welke reden heb je om langs mijn huis te gaan, zegt hij, en mijn kinderen bang te maken? Maar die winterkoninkje is niet bang nie. Hij klim op die leeuwse rug en begin om hem uit te schelden. Wat de reden het jou naar mijn huis toe te komen, zei hij, en mij kunnen zo bang te maken? Het boeit de leeuw niet en hij loopt gewoon door. Hierdoor schelt de kleine schreeuwlelijk hem nog veller uit. Gij hebt geen reden om daar te zijn, zeg ik u. Die leeuw stier om niet door Annie en hou aanloop. Dit maakte die klein schreeuwbekkie om nog erger uitschel. Jij hebt geen reden om daar te wees nie, zei ik voor jou. En als ik u terugzie, zegt hij, wacht maar. Ik wil het je eigenlijk niet aandoen, zegt hij en hij tilt een van zijn poten omhoog. Maar ik zou je rug zo kunnen breken met mijn poot. En als je terugkomt, zei hij, wel, dan zal je zien. Ik wil het niet rarig doen, nie, zei hij en tel uiteindelijk een van zijn benen op. Maar ik zal in een seconde je rug breken met mijn been.
Daarop vliegt hij terug naar zijn nest. Zo, kinderen, zegt hij, ik heb hem een lesje geleerd. Hij zal niet zo snel meer terugkomen. Daarop vliegt hij terug naar zijn nest. Daar zijn kinders, zei hij. Ik heb daar een les geleerd. Hij zal niet terug wees nie.